Dit is De Luisterfik van Nicolaas Maas. Nicolaas, zoon van een koopman, werd geboren in Dordrecht en leerde schilderen van niemand minder dan Rembrandt van Rijn. Op het doek zien we een meisje dat een vrijend stelletje betrapt. Maar wat er in eerste instantie onschuldig uitziet, is niks minder dan vreemdgaan. Iets dat je kunt afleiden uit het beeld van Juno, de godin van het huwelijk, waarnaar het meisje zelfs lijkt te wijzen. Ook de kat die in de keuken te zien is, duidt op overspel. Een kat die vlees steelt, staat in de 17e eeuw namelijk symbool voor wellust. Er is zelfs een gezegde voor. Een keukenmeid moet de ene ogen naar de pannen en de ander naar de katten hebben. Nicolaas Maas had er wel een handje van om gebaren te schilderen. Ook in De slapende keukenmeid weet hij met één gebaar de situatie te duiden. De Luistervink hangt 360 jaar nadat hij het schilderde in het Dordrechts Museum. En daar, in de geboortestad van Nicolaas Maas, is De Luistervink altijd te zien.